Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor alles wat met film te maken heeft. Tenminste, zo zie ik het. En met wie heb ik het genoegen? Casper Mols, regisseur. Dankjewel dat je aanwezig bent. Drukke tijden. Leuk om te zijn. Ja, absoluut. Oké. Zeg, en wie heb je meegenomen? Hij heeft mij meegenomen, maar... Rutger Claire, cinematograaf. Oké. Ja. Zeg even iets over jullie zelf. Waar zijn jullie geboren? Wat hebben jullie zo gedaan als studie? En hoe zijn jullie zo in Klingen weer terechtgekomen? Casper? Ik ben geboren in het noorden van Nederland, maar getogen in Hulst. Vrij jonge leeftijd naar Zeeuws-Vlaanderen gekomen. Een paar jaar buiten Zeeuws-Vlaanderen geweest en nu weer helemaal terug om film te maken. En waar heb je gezeten? Gestudeerd in Breda eerst. Ja. In welke richting? Media management. Dus eigenlijk een beetje een managementvak. Maar dan op basis van media. Dus altijd toch al met film bezig geweest. En vervolgens zijn we allebei naar Antwerpen gegaan, waar we ons filmbedrijf gestart zijn. En uiteindelijk heeft dat ons terug naar Klingen gebracht. Oké. Nou, mooi verhaal. Echt geweldig. En Rutger Jan? Geboren in het noorden van België, Sint-Niklaas. En eigenlijk opgegroeid direct vanaf mijn geboorte in Hulst. Ik ben film gaan studeren in Antwerpen en daarna ook dezelfde opleiding in Breda gaan doen. In Breda. Ja. Zeg, en hoe lang zijn we nou al terug in Klingen? Met Officieel 2 jaar vanaf nu. Maar we hadden altijd wel al de studio. Maar we hadden dan ons kantoor eerst in Breda en dan in Antwerpen. En pas tijdens corona ervoor gekozen om terug in het Zeeuwse te gaan wonen. Dus Ja, stap nou, gemaakt. ik ben daar natuurlijk al verschillende keren geweest. Ja. In Brutsterdam. Ja, daar gaan we het zo over hebben. Maar eigenlijk voor de Hulstenaar en ook van verder buiten, het zijn oude Klitex-fabrieken, hè? Klopt dat? Klopt, ja. En hoe zijn we aan dat gebouw gekomen? Mijn ouders die houden van opknappen. En die hadden een heel mooi pand in de binnenstad van Hulst. Hebben ze verkocht. Dan hebben ze dit pand gevonden dat verschrikkelijk in slechte staat was. De varens groeiden 3 verdiepingen naar beneden. Er was een visgraatvloer, een houten visgraat, die was zo hoog, gewoon puur door het vocht. Dus we hebben een ruwbouw gekocht, opgeknapt. Ik heb daar zelf tussen mijn studies een sabbatical voor gehouden om daaraan te werken. Echt een jaar mee geholpen met je ouders om dat op te knappen? Ja, en tussendoor ook wel, want studies zijn niet altijd fulltime. Maar ja, dat jaar. En dan uiteindelijk hebben we er nog een stuk loods aan kunnen kopen. Dus, Oké. Zeg, en daar wonen jullie nou ook? Ja, klopt. En de Casper, jij woont in het kunstdorp Gouw, heb ik begrepen? Ja, sinds kort. En bijna de buurman van Jenna Kips, begrijp ik? Klopt. Ja. En bevalt het? Ja, helemaal goed. Het is echt terug naar Zeeuws-Vlaanderen gekomen. Ja. Het zat als thuiskomen eigenlijk. Ja. Maar waarom trekt Zeeuws-Vlaanderen nou, terwijl dat je de grote stad Amsterdam, Rotterdam, en jullie komen ineens met het idee in Klingen een Brutsterdam te starten? Ja, dat is natuurlijk ook kansen pakken die je ziet. En natuurlijk dat pand is een fantastisch canvas gebleken voor onze eigen creativiteit. Dat doen we nu al een aantal jaar. Elke keer als we iets nodig hebben wat we zelf moeten creëren, dan was die plek daar. En dan zijn we natuurlijk nog een tijdje bezig geweest om dat dan vanuit Antwerpen te doen. Hadden we daar kantoor, maar deden we de opnames in Klingen. Ja, na een tijdje begon je toch te zien van het maakt niet uit of je nou in Antwerpen zit of in Klingen. Als je je werkplek kunt creëren, dat is het belangrijkste. Ja, dat is Klingen gewoon een hele fijne plek voor gebleken voor ons. Dus de lokaliteit is perfect. Zeeuws-Vlaanderen kennen jullie natuurlijk al van jongs af aan, jij ook. Ja. Dus vandaar dat de passie voor Zeeuws-Vlaanderen heeft duidelijk meegeteld, hè? Dacht ik, hè? Ja, zeker. Ja. Zeg je nou, hoe werkt nou zo'n collectief? Want ik weet wel een beetje, maar leg eens even uit, Gert-Jan. Rutger Jan, zo. Ja, geen probleem. Dat blijft een Jan boer. Ja. We zijn eigenlijk gestart we waren allemaal een beetje all-round filmmakers. Je filmt wat, je edit dat en dan komt het uit. Maar iedereen heeft toch wel een beetje zijn eigen specialiteiten. Zo was ik altijd bezig met camera en met het belichten en apparatuur en die samenwerking. En
Casper die is echt meer van het regisseren, het plaatsen van de mensen, de juiste emoties overbrengen. En toen zijn we eigenlijk gestart met dat collectief om juist al die mensen, al die kennis en vaardigheden die iedereen toch op zijn eigen had, samen te brengen. Want ja, zoals je ook zelf weet, een filmcrew telt uit meerdere mensen. Ja. En iedereen heeft daar juist daarin dan zijn eigen specialiteiten. En zo hebben we dat gegroeid. Dus iedereen is freelancer. We hebben verschillende freelancers bij ons in Klingen op kantoor. Maar dat wil zeggen dat het kan een hele kleine filmcrew zijn van 2 mensen, maar we kunnen ook groeien tot 20 mensen. Okay. Dus we hebben al onze mannetjes en vrouwtjes die verschillende vaardigheden hebben. De ene maakt kostuums, de andere is heel goed met het stileren van voedsel. Er is iemand heel goed met het belichten, er is iemand heel goed met dronevliegen, noem maar op. En dus jullie hebben eigenlijk alles in huis om een lange speelfilm te maken, maar ook een korte film. Ja, en dat zijn die dingen die we dagelijks in huis hebben, gezet in huis. Het is vooral het modulaire dat het groeit en dat we allemaal met elkaar goed kennen en met de neus al de juiste kant op staan. Ja. Dus we weten van elkaar wat we waard zijn, wat iedereen goed in is en wat iedereen leuk vindt om te doen. En daarin proberen elkaar te versterken en ook te motiveren om soms net even de tandje bruter te gaan, om het zo te zeggen. Ja, want nou komen we eventjes op de naam. Brutsterdam. Wat zijn de kenmerken van Brutsterdam? Jullie hebben daar een paar mooie. Ik herinner me heel goed Wild. Ja. En dat is een beetje bruut, hè? Ja. Eigenlijk kijk je vanaf boven. We hebben het collectief. Dat is Brut Collective. Brut Collectief om het Nederlands. Dan hebben we Brutsterdam. En dat is dan eigenlijk het huis wat we proberen te creëren voor het collectief. En ook mensen daarbuiten. En dat geven allebei de naam Brut. Omdat we eigenlijk 3 kernwaarden hebben die ze allebei delen. Dat is aesthetic, defiant, wild. Beetje het Nederlands, hè? Ja, dus we gaan het even vertalen. Dat alles wat we doen of wat we faciliteren moet esthetisch zijn. Eigenzinnig en een tikkeltje wild. Ah ja. Ja, dat zijn de 3 dingen die we belangrijk vinden. En dat is ook waar we dan dat Brut Collective op gebouwd hebben echt. Dus dat zijn de concepten waar we, de 3 kernwoorden waar we al onze concepten aan toetsen. Ja, want Rutger Jan, iemand die nou zit te kijken, die kan natuurlijk contact met jullie opnemen. Dat spreekt mij wel aan. En dan kan hij bij jullie op gesprek komen natuurlijk. Dat klopt, ja. Ja, want ik kan me nog goed herinneren dat jij 17 jaar was. En ik kwam jou tegen boven in Boudelo. Klopt. Ja, klopt. Ja. Ik was voorzitter van Huls Cultureel. En dan kwam ik jou tegen en ik dacht, die moet ik eens in de gaten houden. Ja. Maar ik dacht, die vertrekt en die zien we niet meer terug. Maar gelukkig. Maar toch. En Casper, jou zag ik, op een gegeven moment ging jij een filmpje maken voor de carnaval. En ik klopte op het raam en zeg, mag ik meedoen? Ja, zo kom je elkaar toch af en toe tegen. En toen stond Jan ineens in zijn vossenpak bij ons in de clip. Ja, dat kan en we hebben nog gewonnen ook, hè, met de clip. Geweldig, joh. Ja. Maar zullen wij dan naar het eerste filmpje gaan kijken? Want jullie hebben dat toegestuurd. En dat wordt geprojecteerd op het scherm. En dan vraag ik jullie om dat even toe te lichten. Is goed? Ja. Komt het eerste filmpje. Ja, barst maar los. Ja, dit is dus de hal waar we Brutsterdam in gestart hebben. Dat is Lin Voet trouwens, dat is een van onze animators. Dus animaties, dat doen we wel echt in-house. Dat is iemand ook van Walsorde. Dus wat je hier hebt is een loods van 20 op 40 meter. Die ingericht is op de manier dat je het nu ziet. Dus we hebben een pop-up fase studio waar we deze film hebben gemaakt. Deze set in hebben gecreëerd. Vervolgens... wat je eigenlijk ziet is dat wat ik net vertelde. Hè, dat we een blank canvas hebben weten te creëren waar dus iedereen naar eigen creativiteit zijn wereld in kan bouwen. En dat is een mooie aan studiowerk. Je kunt heel lang op zoek gaan naar de perfecte locatie. Maar bij studio heb je de mogelijkheid om het echt te creëren. En dat is eigenlijk een manier van filmmaken die we hebben gemerkt dat we zelf heel fijn vinden. En die we dus ook verder willen uitbreiden, dat andere mensen er ook gebruik van kunnen maken. En dan kunnen ze gelijk de film zien op een scherm. Ja, dus we willen vanuit die set, dus vanuit de studio willen we direct toegang geven naar het beeld dat in de studio wordt geschoten naar andere plekken. Hier zie je het gamma dat we hebben aan camera-apparatuur, dat verhuren we zelf ook vanuit. Dus dat kunnen we klaarzetten 's ochtends
maar dat verhuren we ook vanuit Klingen. Dat rode gedeelte is Brutsterdam Markt, is de grote open ruimte, zoals dat die hier is. Dus een daglichtstudio, waar we grote sets kunnen bouwen. Dus die andere wordt echt een afgesloten, donkere, geluidsdicht studio. En dit gaat de plek worden waar we kunnen samenkomen, dingen kunnen bespreken en dingen kunnen bouwen. Om vervolgens weer misschien de studio in te bollen. We noemen het echt de markt, omdat het ziet een beetje als een buitenruimte waar je kan bouwen wat je nodig hebt en kan faciliteren wat je nodig hebt. Ja, we gaan ook heel veel. Ja, en we gaan ook heel veel groen hier aanbrengen, een kruidentuin. Alles dat verzetbaar is ook natuurlijk, naar gelang. En dan gaan we hier naar de bioscoop die we niet van plan waren om te hebben, maar die is ineens op ons pad gekomen. Waar Casper direct nee op zei. En ik zei, ja, wie weet gaat het wel lukken. Ik was makkelijk over te halen achteraf. Ja. Nee, het is natuurlijk als je ruimte hebt, dan mensen komen van alles proberen aan je af te prijzen. En, dan moet je vaak nee zeggen, maar dit was er eentje waar we uiteindelijk ja op gezegd hebben. Nou, en dat begrijp ik wel, want als jullie jong opgegroeid zijn in Hulst, dan gingen jullie natuurlijk naar de koning van Engeland. Ja. Misschien hebben jullie wel op die stoelen gezeten. 100%. Waren jullie zelf vroeger al zo gek van films? Of is dat met de paplepel in? Dat is altijd wel geïnteresseerd in het visuele. Maar ik kom uit een kunstenaarsfamilie, dus allemaal kunstschilders. En daar had ik wel een bepaalde wrang mee dat mij niet lukte. En toen heeft mijn vader gezegd, misschien moet je iets met film gaan doen. En toen was het eigenlijk helemaal los. En welke leeftijd was je? Dat was 15. Ja. Okay. Ja, wel iets later, maar of nog altijd jong. En jij? Ik vind het eigenlijk, ik heb eigenlijk niet echt over deze vraag nagedacht. Vanuit thuis uit natuurlijk wel veel films gezien. Ik denk iedereen van mijn leeftijd heeft wel veel films gezien in zijn leven. Maar ik kom niet uit een kunstenaarsfamilie of zo, totaal niet. Wanneer is bij jou het moment gekomen dat je zegt van, ik ga naar die school? Of, Ja, bij mij is dat eigenlijk begonnen toen ik aan het skaten was en ik eigenlijk niet zo goed kon skaten. En toen ben ik begonnen met het filmen van mijn vrienden die dus wel goed konden skaten. En daar is de interesse voor camera's ontstaan. Ben ik eigenlijk een beetje verzot geworden op de techniek erachter. Dus het hele idee van, je hebt een geluidsman, je hebt een lichtman, je hebt een cameraman. En toen ben ik uiteindelijk die school gaan doen. Omdat ik dacht eigenlijk live techniek te gaan doen. Dus video en voorop de grote schermen op Pinkpop bijvoorbeeld. Ik dacht altijd dat hetgene was wat ik wilde doen. En toen heb ik op school het eerste jaar, dus in Breda, een korte film mogen maken. Toen dacht ik, nee, camera dat is niks voor mij. Oh. Toen mij dan toch maar regie. En toen uiteindelijk is het de regisseur geworden. Ja. Goed, we hebben ook nog een tweede filmpje. Laten we die ook even becommentariëren. Dan gaan we het nu over de poppenbioscoop hebben. Ja. Dus hier vertellen we eigenlijk het verhaal van dus de koning van Engeland. De bioscoop waar wij als kind in de gemeente Hulst, heel specifiek, films konden kijken. Dat is natuurlijk na een tijdje gesloten geweest. En die inboedel is toch blijven hangen. En toen werden wij gebeld met de vraag van, we weten dat jullie bezig zijn met het bouwen van een filmresort. Want zo noemen we Brutsterdam ook wel. Oh ja. Een plek waar zowel film gemaakt wordt, maar ook gekeken kan worden. Kijk, ik krijg je dat belletje. Ik kreeg dat belletje. Dat is echt gebeurd. Goed geacteerd, hè? Ongelooflijk. Ja. En toen kregen we een belletje van, we weten dat jullie een filmresort aan het bouwen zijn. Hoort daar geen bioscoop bij? Ja, toen moesten we ineens gaan rekenen. Gaat dat passen? Oh ja. En toen is Rutger is de computer ingevlogen. Die is met een 3D-programma aan de slag gegaan. Je ziet de tekeningen voorbij komen. Oh, zo ja. En toen heeft hij mij een afbeelding laten zien. Zie je, het zou wel passen. Oké. En toen zei oké, dat is waar. En toen hebben we daar op Jaap gezegd. Zijn we met z'n aan tafel gegaan van hoe kunnen we dit voor elkaar krijgen. En een paar weken later stonden alle stoelen in het verhuiswagen onze kant op. Ja. Nou, een hele warme, zware dag. Ja, en Jean-Pierre Baselier. Ja. Die heeft, dus van zijn neef natuurlijk, van Maurice. Die vertelde me, een Clitex-fabriek is in Brutsterdam. En ik kwam daar aan, de eerste keer, ik dacht, wat is dat hier, joh? Het was een beetje donker weer en zo, en noem maar op. En dan kwam je binnen, en dat was natuurlijk een warme ontvangst. En dan die stoelen erbij, dat was gewoon echt geweldig, hè? Ja, kijk, we hebben natuurlijk zelf heel veel warme herinneringen aan die bioscoop staan. Ik denk dat iedereen die in die oorspronkelijke bioscoop heeft gezeten, dat heeft. Maar we hopen ook dat op deze manier die nostalgische gevoelens ook
doorgezet kunnen worden. En dat die zaal een nieuwe betekenis gaat krijgen bij ons. Ja. Want waar de Koning van Engeland voor ons de plek was om films te kijken van de grote makers, hopen wij dat die stoelen en dat scherm uiteindelijk ook voor de lokale makers en voor nieuwe makers en voor historische films. Weet je, dat het een plek is waar je speciale dingen kan gaan zien. Ja, mooi. Rutger Jan, jullie hebben ook veel met Cinezee, begrijp ik, hè? Hoe is die samenwerking, als ik vragen mag? Vooral in het begin heel veel educatie geven aan basisscholen en middelbare scholen. Dat doen jullie zelf? Ja, dat doen wij met z'n tweeën. Jean-Pierre heeft daar ook al, heeft daar ook al bij geholpen. Ja. Dan hebben we hier bijvoorbeeld in het Ledeltheater aan middelbare scholieren een heel traject gevolgd, denk ik 8 weken of ja, ik denk dat we een 8-tal les hebben gegeven. Want Cinezee, dat is natuurlijk een mooi initiatief. Dat staat, hun missie is om te zorgen dat de film in Zeeland en in ons geval in Zeeuws-Vlaanderen een impuls krijgt. En dat is natuurlijk niet alleen het faciliteren van film kunnen maken, maar ook nieuwe mensen daarmee in de aanraking laten komen. En daar komt de educatie. Proeven op zo'n soort cultuurmenu's om te kijken of dat ze dan al echt zin in hebben. Hè? Ja, dus in ons geval hebben we dus inderdaad een 8-tal les gegeven aan middelbare scholieren. Okay. We hebben ook aan basisscholen, dat is dan aan de overkant geweest. Ook bijzonder om die ervaring mee te maken, toch? Ja, dat is fantastisch. Dat is heel leuk. Ja, heel leuk. Om te zien wie dat er zich ontplooit tot een kleine filmmaker en wie dat er interesse heeft en wie dat er een beetje afhaakt. Maar het is leuk om die kennis te geven. Ik vond het zelf ook heel leuk om les te krijgen in film. En dan is dat heel leuk om dat eens over te dragen. En zeker in Zeeuws-Vlaanderen. Wij merken dat we ook, wij roleren altijd met stagiaires. We merken dat er wel altijd een vraag is. Wij hebben in ieder geval een vraag naar jonge creatievelingen. Ja. En daar bloeden wij een beetje met onze streek. Dus wij zouden heel graag die plek met Brutstedam en met het collectief die plek willen zijn om te laten zien van je kunt het hier ook gewoon in gewoon Klingen. Ja. En hebben jullie dan ook veel contacten met de scholen wat betreft stagiaires? Is dat ook van Hogeschool Zeeland? Zitten jullie ook op... Voornamelijk nu met Scalda, Karel de Grote. Dat is middelbaar onderwijs, hè? Scalda wel, hè? Nee. Oh. Scalda is ook hoger onderwijs? Dat is MBO. Dat is een MBO-opleiding. Ja, dat bedoel ik. MBO. Ja, geen HBO, maar MBO. Ja, klopt. Maar misschien dat de HBO'ers ook wel komen, hè? Nou, we hebben een 2-tal HBO'ers gehad, die zijn langsgekomen vanuit Breda. Die hebben ook meegedaan aan de workshop waar je ook bij was. Onze oude school. Oh ja, die hebben ook dus daar, ook met die school zijn we al om tafel aan het gaan of wij een aantal workshops kunnen geven. Omdat we zoveel dingen in één locatie hebben, is het natuurlijk een hele goede plek om ook op educatie op in te zetten. Maar ja, we vinden natuurlijk vooral het lokale talent, dus Zeeuws-Vlaanderen, die nodigen we het liefste uit. Want dat is natuurlijk, dat worden hopelijk onze collega's later. Ja, helemaal goed, joh. Dat is ook de reden dat we Jenna Kips bijvoorbeeld dat doek hebben gegeven. Dus dat die première van Pressure bij ons is kunnen doorgaan. Ja. Dat we het alleen maar leuk vinden dat iemand terugkomt naar hier. En ja, die plek, ze komt nu 1 keer in de week dat ze bij ons aansluit om gewoon te werken. Ja, dat is wel fijn om die plek te kunnen bieden en te zien dat er wel talent hier zit. Ja, want en het is niet zomaar talent. Is nou ook werkzaam op het Reinaard College. Ja. De tweede klas van het Reinaard College. Ja. Geweldig, hè? Ja, dat het allemaal zo loopt, hè? Ja. Past allemaal precies in elkaar natuurlijk. We hebben nog een derde filmpje, heb ik begrepen. Laten we daar even naar kijken. Dit is de studio. Ja, dit was een duistere dag. Het is namelijk, we hebben onze oorspronkelijke studio een 3-tal jaar geleden gebouwd binnen de fabriekshal. En ja, als je dan wil gaan doorgroeien, dan moet je je tijdelijke werk gaan afbreken. Ja. Dus dat was de dag dat de pop-up studio werd afgebroken. Ja, dus van één kant pijn, maar ja, je hebt natuurlijk wel het stip op de horizon dat er verbetering komt, hè? Dit was vooral echt de dag waar ik persoonlijk toch besefte dat het gewoon ging gebeuren. Want het is natuurlijk iets waar we al een tijdje over bezig waren, aan plannen waren. En als je het dan weg gaat halen, dan weet je wel echt dat de verbouwingen gaan starten. Ja. Maar jullie kunnen altijd allerlei hulp gebruiken. Dus een beetje reclame voor jezelf maken natuurlijk van komt dat zien en zegt het voort, hè? Zeker, ja. We proberen
een heel lokaal iets ook te zijn. Hè? Dat mensen ook weten dat we hier zitten, dat de mensen over de vloer kunnen komen. We geven heel veel rondleidingen, dus dat gevoel dat creativiteit in de gemeente Hulst ook hier zit, bieden we heel graag aan. Kijk, en dit is dan de lege plek, die dan nu bijna helemaal... Alles is bijna weer volgebouwd. Oh, sorry. Dan denk ik dat je gaat overnemen. Nee. En zo proberen we dus ook heel veel van de lokale mensen erbij te krijgen. En zo hebben we bijvoorbeeld bepaalde soort crowdfund acties. We hebben onze bruut icoon is een bison. Ja. Met het idee erachter dat een bison is een machtig bruut beest alleen. En kan alleen door de wereld heen. Maar een bison is sterker in een kudde. Ja. En daarmee dat collectief. Dus we hebben Lin Voet, onze animator, heeft een heel leuk bison, Benny, getekend. En die hebben we op glazen en die kun je bestellen. Je zou onderdeel kunnen worden van Bruutsterdam door een inburgeringscertificaat te kopen. Ja, super officieel. Dat is ondertekend door de nachtwachter en de burgemeester. Ja, nou mag ik je even onderbreken. Ja, tuurlijk. Joël, laat maar even zien. Als je de certificaten kunt laten zien, alsjeblieft. Kijk, bij deze, Jan Rubbes. Die wordt met trots aangeboden aan Jan Rubbes, een Bruutsterdam certificaat van inwonerschap. Links Rutger Jan Claire, burgemeester, en Casper Mols is de nachtwachter. Is de nachtwachter, ja. Dus ik heb even mee Petra als kerstman. Ik dacht al dat je zoiets bezig was. Ja, okay. En nu komt de tweede, want dit is natuurlijk €100. En de tweede is mijn vrouw. Die zei, ik hoor proficiat. Dankjewel. Welkom. Ja, welkom. Nou, officieel inwoner. Ja. En tegenover staat dat ik een keer naar de barbecue mag komen. Nee? Ja, zeker. Dat is er al een datum bekend? Want, we zeggen, we willen ver genoeg met de verbouwing staan dat je niet tussen de gipspanelen hoeft te barbecue. Nee, voor de mensen die dit even niet begrijpen. Ja. We zijn natuurlijk gestart. Filmmaken is verhalen vertellen. Dus we vonden het heel flauw om gewoon puur en alleen donaties te gaan vragen. Ja. Natuurlijk, we zijn een verbouwing aan het doen. Dat kost natuurlijk klauwen met geld. En we proberen iets te creëren op een leuke manier. Ja. Vandaar dat we het ook Bruutsterdam hebben genoemd en niet gewoon Bruut Studio's. En dat narratief zetten we in alles door. Dus we hebben een markt, we hebben een buurtbarbecue waar we binnenkort van gaan genieten. En we hopen nog veel inwoners te kunnen verwelkomen de komende tijd. Want zo gaan we ons filmdorp of filmstad mooiste stad van Nederland maken. Hè? Ja. Ik help daar graag mee als omroeper. Ik zou zeggen, bedankt voor uw aanwezigheid. En zeg het voort. Zeg het voort. Nou, beste kijkers, dit was weer een camera gericht op Bruutsterdam in Klingen. Bedankt voor het kijken en doet u je voordeel mee. En als je kans hebt, word ook lid en inwoner van Bruutsterdam. Zullen we erop toosten? Ja, dat doen we. Gaan we doen. Kijk. Proost, hè. Hey, welkom in de stad. Als inwoners onder elkaar. Ja,